Er was een tijd dat cowboys nog geen cowboyhoeden droegen. Dave Eldorado, Licky Luke. Ik vind het vervelend om erover te beginnen, maar het lijkt erop dat jullie zoontjes mijn zoontje pesten. Mijn kiddo een pestkop? Dat zou mijn Lukey Jr. nooit doen. Jawel, ze lachen me uit omdat ik geen merkhoed draag. Is dat waar? Pest hij een klasgenootje omdat hij geen merkhoed draagt? Daar kan de papa van Jeff niks aan doen, hè, dat hij geen geld heeft voor dure merkkleding. Dat hij geen ogen heeft voor fashion. Ik ben dol op fashion. En ik zou zo een dure hoed bij mekaar kunnen sparen. Maar waarom zou ik zoveel geld uitgeven voor een dure merkhoed als mijn kiddo er tijdens het spelen op gaat zitten? Of een per ongeluk vergeten de gymkleedkamer? Daar heb je een point. Zo is Lukey Jr. al menig hoed kwijtgeraakt. En dat gaat precies zo bij mijn kleine Stevie. En bij mijn eigen hoeden ook trouwens. Herkenbaar. Laatst heb ik zelf nog een dure hoed van het merk Nichelle in de postkoets laten liggen. En mijn lievelingsdesign beretje van Rolf en Victor is door de Prairie Wolf aan Florida gescheurd. Gisteren ging ik een bank overvallen. Toen schoot de sheriff 7 gaten door mijn zomerhoed van Fully Luton. Nou, toen was ik even klaar mee. Juist. En daar wil ik het over hebben. Waarom dragen wij cowboys dure designmerkhoeden? Om ons te beschermen tegen de zon en kou. Ja, en als zelfexpressie om te laten zien wie wij zijn. Maar moet een cowboy laten zien wie hij is? Of is het spannender als hij dat een beetje voor zichzelf houdt? Een neutrale hoed maakt het eigenlijk allemaal een stuk spannender. Een bakker draagt een bakkersmuts. Een kapitein een kapiteinspet. Waarom draagt een cowboy dan geen cowboyhoed? Wat een mooie cowboyhoed, Aaron. Beschermd tegen de zon past goed bij je cowboy-outfit. Maar als elke cowboy een cowboyhoed draagt, hoe zit het dan met mijn persoonlijke style? Blijf genoeg te kiezen. Bruin kaalsleer met een touwtje, een witte van Vilt met een gleuf, een donkerbruine nepleer met een extra hoge rand. Kies de stijl die bij je past. Je kunt een duur merk kopen, maar ook een hoed van een paar dollar. Maar dat verschil zie je bijna niet. Dus geen jaloezie meer of gepest. Right. Een designhoed is alleen leuk voor premières en modeshows. Een cowboyhoed maakt ons allemaal net iets meer hetzelfde. En allemaal net even anders. Op ieder potje past een eigen hoofddekseltje. Vanaf die dag droegen cowboys cowboyhoeden. En daarmee werden ook de fashion statements in het Wilde Westen een beetje minder wild. Dat is een mooie.